De bemanning van de Trevers Ien had een heel bijzondere wijze van tarieling op de HT-race. Het eten van uitsmieter. Nou, wij hebben een aantal jaren Lien we daarmee begonnen. En prompt hebben we de eerste. Dus we zijn nou, als dit het geheim is, dan moeten we dat vooral terugzetten. Nou, als het een keer net lukt, dan hebben we in ieder geval de uitsmieter aan. Hè? Met de uitsmieter achter de kiezen binnen ze heel nog klaar voor de tocht van goed 3 uren. En waar moest je op letten? Vooral de route, de boeien en de stroming. En nou ja, ik zie dat de gunstige route wat er zie je met de stroming. Is het echt lastig, joh, denkst? Ik denk dat we aardig zien winnen, hè. Alles zien winnen en de stroming het bot van Zieden, hè. Dus ik denk dat het behoorlijk sfeer red wordt, ja. Ja. Ben je dat klaar voor? Ja, dat juist wel. Helemaal. Ja! Ja, ja. Ja, een beetje inroeien en dan 2 minuten er staan. 3, 2, 1, go! De HT-race van 30 kilometer is een goede warming-up voor een man van oude boon. Hoe 2 weken zullen ze naar Rusland om mee te doen aan de Crazy River Race. Dat is een tocht van 160 kilometer over de Wolga.